Arjimang, Lukumang, Nana Sasaba Yokromo, en Yusuf Sarana Seipsa de ni Foroisi i Gadri i achtertuin wisini café serefide. Afi Aristurang e banif ko arti de prespartori en Miss Don Jangami. One time brother, brarot kono. Ja, Master Gambo. Wat bades man odina trase. Ala de sernamang, etak diaspora metak de sernamang. We barde odina trase. Vooral de man in Tata, want ja man ook toen naar Duitsland naar Amerika. Maar de man in Tata, we barde man odi. En ja, de man hoogbezoek dape. De president Fussernan dape. En dan go van uit dat je, usa. Je hebt een president, zorg een president ook de bepaalde tori. En unu, actie u, vihari sturu, ibani, ook een architectori, sawap tidef tayi. En dat is wat we zeggen. Juist. Dus dan jere ja soma fosu gona a hete hangijzer serefi. Ja. Dus a torfa tori. Je verstand dan a president. Ja. Be fristeri masara Donovan Wesse. Isabi toch, Ja, want a jongman dati, a doen best bakaji sernan. Dus a schriftgeschiedenis, pot sernan, dus na moro hi president wan sernan man, be kan bereik, tapa wereldranglijst. Ja, Dus kickboxing Oké, toch. kickboxing. Oh, dat bewaakt zien net. Ja, kickboxing, dus Oké. dape alasani, ik kan chindi, ik kan elleboog, Skopu, alles aan het ik kan kop. Alles aan het Alasaneteri, Oh, dus oké. kickboxing. Je verstaat. En dan doen best. En persoonlijke president versteri a familie. Ja, ja. Takanga ouders en de man actie taki efakatjes a begeleiding godoro. Ja, Want oké. die saptaka regering die ze hori sport hoog in en van. Dat is. Je begrijpt. Ja. Maar nu wordt taka torfatori. Zo. Jere jabra rut. Arti maluku manana sasa ba yokromo. Je shit we wato de tuara. Ja, natuurlijk. Zo. Dus dat je shit taki a president disi. Agostuka na Holland toch. Na Apeldoorn. Ja, dat nam ons zoeken, ja. Dat damas tuka. Dan iba tu soort sandbepsa. Iba bi spang plain bek mot aser na egwap tata kondere. En bijna leji plain bek aser na. En ama bedina leji plain e aser na. Uko woroko jen kondere. Ja. Isabi toch. Dat misap ook doen. Zo. En dan no dat je shitaki ama dorop tata baga. I verstaan. Le president ook. Le president. Oké. Fugo dutori. Jisarananda pe. Vijf en een pistool. Ja, ik ben een vallen, boeia. Isabi toch. Dat is maar toch. Ja. Want a relatie sernang tata ben dede. Abe stel. Abe jesi stilstand water. En stilstand water nooit boom. Da bacterie ala soort sanegos don dape. Free ego, fire kare mosquito ego leggen exi. Isabi, if water ilo mosquito exi ne libi. Dat is. Hey, dede. Zo. Dus de verstand dat den amango weekend, ago jen libi baka. Maar dat abe begin doen vanaf a aantreden van regering. Heb je leg uit, ba? Ja, ama abe begin en telefonisch contact bij de nanga a premier voor Holland. Ja. Je verstand. Isabi toch. Maar los daarvan, a volkssheriffie onderling. Bij workanga de sheriffie ba. Ja, diaspora toch? Juist. Diaspora man. Isabi toch. Dus asani lugu yaba diaspora din om een forum. Ja bijvoorbeeld kan de ja wan Brada Holland, hij zijn wan Marcel Konji of hij zijn wan Dosuji. Ja. Nou wan jepi. Nou, je hebt je altijd. Isabi toch. Maar te lukken in amoro bigi verband, dan ano staatsbezoek a president go. Nee. Amango tak Werk- werkbezoek. Ja. Dus dat want ik de mango zet basis voor een verdere samenwerking, voor brading, voor city. Want anom de zo, taki want luku oil and gas de, oil and gas de. Ja, ja. Dan no te san bidje lon de yo lon sukutak sumo ko yep mi ja, sumo ko yep mi dape. Nee, ik maak je huiswerk af voor je. Niet, dat is aan Dus je Europa. moet planmatig werken. Je verstand. Dus dan, anyon libi die gooi na sani, isabi toch. Dan je begrijpt dat je de minister die go mee, Ja. isabi toch. Want volgens dat tata beji 15 miljoen Amerikaan dollar voor jepi a gezondheidszorg. Ja. Isabi toch. Want je begrijpt dat, want toen man go rapporten toch, na SZF toch. Ja. De mara foto dape. Maar de ook fen jepi na een COVID situatie dat de man begin die 15 miljoen dollar bang. Wat zegt dat? Ja, natuurlijk. Je rent altijd meer taki.
Familie san lai dapat tata. Ja. En ons revi, nou, amma funda peto. Ti een probleem. Na moederland. Dem go naar moederland toch, Ja. taka moederland. Ine go naar prespe de mane verstai. En in de mana familie no bending no de. Noti. Noti. Na so so nyat nyat. Ai, inom go daar im ga, ik kon er pede mij verstayu. Ja. Atal ook toe, atal belangrijk. Ja. Die heb je. Dat je go daar pe leg amma de man uit je probleem. En accident matageren no kan die wel probleem. Ja, amma kan jepi, fama kan jepi. Asana en asana wieder say shara. Asana euro. Ano taka beji ugo beji. Nee. Hij go om taki ugo seta samenwerking voor worko. Ja. Want isaba president die staki a wani bouw a konder dis op nanga 1 miljoen sernamang. Ja, ja. Samen bedoeling asan. Maar bedoel je, if je tak ook 1 miljoen, dat je tak ook 1,5 miljoen ja. 1,5 miljoen dan jaar. atrasi. En Ja. de man heb je tak diaspora, maar dat is een naam. Na sernama ja. Dus ik kan werken samen, ja, lukken probleem. If you no man kon uitjensen, dan denk ik actie, maar je hebt niet atrasi toch. Ja, en ook toe want terasani. Dus dat tata etron apport go na grote wereld. Ja. Want de man dat die kan jepi voor deal. Setori voor safa pesigi. Ja. Isabi Ja, toch? ja, ja. Fika bore poti maji blok ang esani. Dus dat Fa die. pesi kan shwiti. So, isabi en de minister die go mee, na belangrijk minister go. A minister volksgezondheid go, want dat wat taranga van odu. Ja. Bibes, a man voor business, buitenlandse zaken, een business Ja. story. Isabi Juspol go toe, Musu. want de mogen tak over veiligheidsvraagstukken aan alle de sandati. Isabi toch? Dus anochele, apripo, a minister voor weeseref go Ja. toe. Die LVV go toe. Zo. LVV Dus go alle de mannen sansang, hoe de zeker zijn tastbare dingen Ja. waar we aan de slag kunnen Ja, gaan. daarom was een werkbezoek. Werkbezoek, Ja. juist. Maar je Isab- hebt maar zeggen, voor zich komen we eigenlijk om de president leg uit ook toe zou doen dat hè. Ja, Dat we komen voor een atori. zo. Dat komt volgen president. Ja. Voor zijn vertrek naar Nederland zal hij toch ingaan op enkele vragen. Excellentie, goedemiddag. Goedemiddag. Hoe gaat het met uw excellentie? Wel, we zijn voorbereid, gaan voorbereid. Het werk is met de vicepresident goed afgesproken voor de komende dagen. En we hebben een zware agenda, die gaan we afhandelen richting Nederland. Excellentie, u staat aan de vooravond van een officiële werkbezoek naar Nederland. Hoe kijkt u naar de betrekkingen tussen Suriname en Nederland? Nou, dit werkbezoek moet je zien als zijn, het hoogtepunt van een samenwerkingsrelatie die in feite herstart is na ons aantreden als nieuwe regering. En het is begonnen met communicatie op het hoogste niveau van regeringsleiders. Daarvoor hebben we 2 keer telefonisch overleg gehad bij persoon en premier Rutte. En vanaf dat moment wordt dan de samenwerking verder uitgewerkt op het niveau van de verschillende ministeries. De technische missies zijn al geweest, de samenwerkingsafspraken zijn gemaakt binnen alle sectoren, binnen alle ministeries. De politieke samenwerking, de diplomatieke samenwerking is volledig hersteld. En als zaken nu na een jaar zo goed gepland zijn en zo goed lopen met name, zien we binnen de sector van volksgezondheid, mede ook als gevolg van het COVID-19-virus, een hele intensieve samenwerking vanuit Nederland op alle niveaus naar de gezondheidssector toe. En Nederland heeft ruim 15 miljoen euro geïnvesteerd in 1 jaar. In verband met de COVID en de gezondheidszorg. Dat is al een indicatie dat de samenwerking breed is, vergaand is, diepgaand is. Dan moet het nu bekroond worden met een presidentieel bezoek, presidentieel werkbezoek en een delegatie van de president. En ik denk dat tegen die achtergrond het gezien moet worden dat de samenwerkingsrelatie met het bezoek van de president in feite formeel getild wordt naar een hoger niveau, omdat de samenwerkingsrelatie één is wat van oudsher is en bestrijdt verschillende gebieden, sociaal-economisch, cultureel, historisch, economisch. En nu gaan we naar een ander niveau van samenwerking. President, u reist met een ministeriële delegatie. Kunt u ingaan op deze setting? Ja, kijk, in feite als je naar die agenda kijkt moet je de hele regering meenemen. Maar dat gaan we niet doen. We kijken naar het gewicht van de agenda en op basis van het gewicht van de agenda
selecteren we een team van ministers. En we hebben als prioriteit namelijk de agrarische sector. Daarom is de minister van LVV ook deelgenoot van de presidentiële delegatie. We hebben ook veiligheid en de samenwerking op het gebied van grensoverschrijdende criminaliteit, rechterlijke macht, rechtshulp. Daarvoor is ook belangrijk dat de minister van Justitie en Politie ook meegaat. De minister van Buitenlandse Zaken die reist altijd mee. Het is ook gebruikelijk. De agenda wordt ook vanuit zijn positie ook voorbereid. De minister van Financiën was ook op agenda. We hebben even gekeken naar de issues hier. We zijn bezig overleg te voeren met de vakbonden. We willen dat afronden in de maand september. Dus zijn agenda wordt overgenomen door een andere ministers. Nogmaals, we kijken naar de agenda. En we nemen die ministers mee waar we vinden dat het belangrijk is meegaan om met de counterparts ook afspraken te maken op uitvoerend niveau. President, welke inhaalslag is gepleegd of moet nog worden ingepleegd als we kijken naar de vertroebelde relatie tussen Nederland en Suriname? Ja, dus de relatie is vrijwel stil geweest de afgelopen 10 jaar, terwijl de samenwerking wel doorgegaan is tussen die twee gemeenschappen. En dat is die kracht van de samenwerking tussen Suriname en Nederland. Daar waar op politiek niveau zaken soms stil liggen of traag verlopen, dan pakken de beide gemeenschappen dat op. En dat is de diaspora-gemeenschap aan de zijde van Nederland en de Surinaamse gemeenschap hier. Vergeet niet, het is meer dan 360.000 van onze Surinamers die daar zitten. Vergeet niet de tientallen duizenden Nederlanders die hier in Suriname zitten, personen met een Nederlandse nationaliteit. Dus die samenwerking op sociaal-maatschappelijk niveau is er altijd gebleven. Wat wij nu willen is die samenwerking intensiveren op het niveau van het bedrijfsleven. Laat er met business-to-business samenwerking zijn, laat er meer investment eruit gehaald worden. Vooral uit ons bezoek hier, zo laten we die investeerders hier krijgen. Maar laten we ook de toeristenstroom goed organiseren, structureren. Dat we ons klaarmaken voor post-19 situatie. Laat SLM ook nauw samenwerken met vliegtuigmaatschappijen. Er is een samenwerkingsovereenkomst voorbereid tussen KLM en Suriname voor technisch bijstand. Maar aan de andere kant vinden we dat reisverkeer ook versoepeld moet worden. Dus afschaffing van visum is zeker op agenda, wederzijds. Aan beide kanten wordt het voorbereid. Maar zeker naar de diaspora-gemeenschap hebben we een speciale boodschap als ik daar ben. Voor wat betreft hun personenverkeer naar Suriname toe. Dus nogmaals, ik zie samenwerking nu meer richting duwen. En dat is mijn rol als president. Naar aantrekken van investeerders, handelssamenwerking. En ook zorg dragen dat de zakenwereld nauwer met elkaar gaat samenwerken. Want ook de zakenwereld reist mee met mij in de presidentiële delegatie. Zo. De president legt uit. Amataki. Ja, zou goed dat. En die verstaan ze ataki toch? Miser verstaan toe. En dat we broko kapje money. Natuurlijk. Je verstaan. Dus ano chelle de mango chelle Nee, dape. Nee. Maar na business de mango do. De mango do zaak. Isabi toch? En de zaak die de mango do. De mango trekt investeerders aan. Dus de serna man dape. Die a business, e kon do business ja. Je verstaan toch? Maar de doef ja. No moest denken dat nee, dat ook als don tapu baka. Nee. Na samenwerken, dat ook werken samen. Je leert van mama, je leert review. Na leki bijvoorbeeld, if je go voor starabusi toch. De ganga wan busman. Die sabasani. Ja, fotoboy. Dus dat tego dat je go leert van man, van hem waka, van hem doe disi, van hem doe dati. Dus sasane go. Praktijk, theorie. Je verstand. Dus dan je begrijpt dat je en de man doet toerisme, dat is belangrijk. Want daarbij is hij tata na wan kondere alle soort beurzen, de toeristenbeurzen, smij kong en de maat lobby a troepen. Je begrijpt toch? Alla de sandati, want dat de man ook geen gaat rakonder terwijl was aan jaf bieden aan. Is hij wa busi, wa watara, alla de sandati. En amoro principal wan a handel. Ja. En daarom, het ook handel toe, want ook dat president Ouattara, no zora volk, voor ador in tata. Juist. Dat volk chateau dat. Ja.
bekende gezegde. Ja, dank u. Ja, welkom. Gaat het? Ja, jullie hebben al het werk voor me gedaan. Ja, precies. Nou. Zo, goedemorgen. Is wat bekender gezegd hier zo? Wijk op. Ja, alles goed, Alfred? Alles goed? Welkom president. Ja. Heeft u een fijne vlucht gehad? Ja. Rustige vlucht. Maar als er geen turbulentie is, dan zou je het gevoel krijgen dat je met de trein gekomen was. Dat is goed dat er turbulentie er is. U heeft de zonnig weer gebracht. Staat dat in het teken van de warme relaties die er zullen zijn met Nederland nu? Ja, dat is de eerste opmerking die je gaat hebben bij mijn aankomst. Dat we in ieder geval de zon hebben meegenomen. Ik heb één garantie wel gegeven. Ik neem het niet mee. Ik laat het achter hier zo. Dus dat geeft ook al aan dat we met onze samenwerking en de afspraken alles willen plaatsen in de sfeer van warmte. En wat die warmte, nieuwe energie toevoegen in de samenwerking die we hebben. Daarvoor zijn we hier. Dank u wel president. Toch even de gelegenheid om nog even energie op te doen. Oké, thank you. So. Can you ask him the same question? Minister Piepers, ook u een fijne vlucht gehad? Ja, dat is goed. Lekker rustig. U gaat uw counterparts ontmoeten met momenten. Hoe ziet dat er vandaag voor u uit? Vandaag is het eigenlijk wat andere afspraken met een deel van de, laat ik het zo zeggen, de politieke diaspora gemeenschap. Zodat ik dit weg mag halen. Ja, dus dat is eigenlijk het programma. En dan is er morgen een beetje wat andere activiteiten en dan woensdag officieel het programma. Het wordt hectischer en hectischer tot we weer weggaan. Yes. Dus het is, ik denk dat het belangrijk is voor Suriname, maar ik voel het voor Nederland. We zijn er helemaal klaar voor. We zijn helemaal ready. Helemaal ready. Ik heb nog een vraag. Hoor. In de Surinaamse media is het bericht dat de president niet met de Tweede Kamer en Eerste Kamer gaat praten, maar met een paar individuele Kamerleden. En dat dit bericht dus onjuist is. Klopt dat? Het bericht is onjuist. Wat zal gebeuren is de president zal de gezamenlijke Eerste en Tweede Kamer toespreken. Uiteraard, als niet alle leden aanwezig zijn, dan is dat een feit. Maar de uitnodiging is naar alle leden om aanwezig te zijn. Bedankt. Ja, goeiedag en fijne dag. Ook de ambassadeur is hier. Ambassadeur Kargi, alles is in juiste kannen en kruiken om ervoor te zorgen dat dit bezoek plekkeloos verloopt? We zijn fully prepared. Alles loopt op schema. En de ontvangst van de president liep voortreffelijk en zonder any glitch, zoals ze dat zeggen. Dus het zijn goed tekenen om een goed bezoek te verwachten. En we hebben het weer mee. We hebben het weer mee. Alle succes, ambassadeur. Oké, dank u wel. Dat was dus de aankomst van president Santokhi. En gevolg, hij is er niet alleen, hij is er met de minister van Buitenlandse Zaken, de minister van Veeteelt, de minister van Justitie en Politie, maar ook de minister van Volksgezondheid is erbij. En iets later sluit ook de minister van Openbare Werken op. Aan het einde van de dag hebben wij een resume van alle hoogtepunten van de dag. En dat zullen wij u brengen elke dag tijdens dit bezoek. Aan het einde en aan het begin, zodat u op de hoogte kunt blijven van wat er te komen staat die dag. Maar ook wat er is geweest. We hopen dat wij u hiermee een goede coverage kunnen geven. En dat de meerwaarde van dit bezoek ook voor u duidelijk is. We zijn iets later weer bij u terug. Zo, dus dama, dat je dat zijn doen. Ja, natuurlijk. Ja, Een werkbezoek toch? dus sami verstand. Om een instantie dat je wanneer en nodig gaan uit dus a programma spanso dus dan Siribi no. Minister, volgens mij is er Nee, want dat zijn hier no tigo dat je een werkbezoek. Als woord ze betaki woroko. woroko. Ano chele yo chele toch? No, no chele we go chele. Woroko. Of ano fish yo go feed dat je Nee. go woroko. Asana de afspraken zijn Mickey na meneer een uurtje daar of 2 uurtjes daar en jij daarna trasi baka. Ja, want ook toe amo taki nanga wan samenvoeging voor Tweede Kamer en Eerste Kamer. Ja. Isabi toch amo takanga de man dat toe. Ja. Want jere jaso. If je ab no toe, you have probleem. Ja. Je hoort en vies, er ne taki.
Yo fen jepi, no? No, man, no jepi. No, as man no Want jepi. de man sabi no to toch? Nee, Ja. im taki. Ip taki toch? Na taki im taki. Dat te taki, dat is mijn jere. En dat gade nakisma ati tak jaso mi kan jepi. En Ja. dape mi kan jepi. Ja, want je zegt bepaalde man voorzien leggen dat mina ba man dat nodig. Ja, alles maar nodig, ja. We leven in een globaliserende wereld, Ja. meneer. Iedereen heb je nodig. Iedereen. Ja. Dat zijn Isabi er ook. toch? Dus like voor we takasani, in begin leg one basis uit. If later je want go takip net, dat kan. Mag ja? Ja, maar begin taki pe we verstouw serefi. Ja. Dus Ja. we no wani tak asan moest de one Babylonische spraakverwarring. Dus Ja. dat we no wani. Nee, helemaal niet. Zo wani, temi tak ade, je sap tak na ame taki. Ja. Isabi toch? Dat zijn er ook. Want mi de zeker tak, a president na tolk van hoe doe dat. No. Maar jij president is tak Nederlands? Ja. Maar tak Engels? En meer aan dat ik dan oud bekende, Ja. bekend gezicht. Ja. Dat wat ik voel me thuis. Ja toch, ik kan leggen een probleem voor toch. Dit wat doe je dan kondre. Ja, kan je mina de technische man dapen? Ja. Alek van Noor Mohammed go dapen toch? Ja. Dus ook to LVV. Ja. Ala de manati katagere mina ba adis dapen de technische man ja jongen. Uno kan sen een man kon Jim ja so ko trainen mag mi. Ja, maar Dat want kan dat toch? is niet, je tak over LVV. Want dat is de mijn korte land in, want die sabi wonen no dat toe. Ja. Dus de man bouw also die smaf tang, want de bevolking is groot. Ja. Da, masar chantak teji den buru dat petak. No kasser na no. Mi ab no voor gorong, Ja. voor Dat- ontwikkel. Ja. Isabi Ja, toch? dat was zijn ook toe toch? Juist. Ja toch? Sa zijn Dus er dat je begrijpt, at je sake akele luru no jong. Akele lur, maar era akele wakap sa ite, maar jongen brekete. En jongen berket. Jongen brekete. Oké. Oké, jongen brekete. Dan Ja. je shitaki te luku alibidisi. De shitak awani. Ja, ja, Na natuurlijk. chipa sensum abi. Ja. Da saf safri asane go. Meneer, meteen, want de regering, a herdelegatie guatata. Ja. Is er nou serepi, de man de bezig en doen bepaalde ontwikkelingen toe. Als er Ja. gewoon lang, Asane guanga ja lang. toch? Want Ja. je tak gewoon zijn wonen no in Nederland. Ja. Is er nou ook toe toch? Ja. Ja toch? Ja. Nee, si tak hier no, ja is er nou de man de bezig ook particulier de bezig. Ja. Principe regering kan je regering je hebt ook toe. Ja. Nee, si dat de man heeft ook toe. Ja. De man heeft zo tak hier no. Usabi dat aan no to de. Juist. Dus Ja. de man bij bouw bangi euro komi. Ja. Toch? Dat ik kan goed gewoon lenen daarbij. Ja. Als ze zeggen, want ik begrijp dat je voor president bent. Ja. Dan was aan bij de mensen naartoe. Wan project, wan ja. wonenbouwproject. Ja. Seti. Ja, Maar apropos, a president tak wan santu. Sataki. Amantaki per oktober. Dus a san voor vraag gron aan. Ja. Sabe leggen uit, sabe beloof. Ja, amantak asan to going werken. Dus ook dit transparant. Dus via wie zat op je telefoon, serefi, Ik ga zeggen. ik kan lezen en no man chibiri stuk moro. Hier, als aan het bij lange thema zeggen. Ja, sommige lange san dat ben kom. Want je ziet dat hier no. Ah, usabat computer de. Ja, Toch? Alla de to dat kan pot dat. Want je gaat een man of dan een dame. ja, En hier tafra lijst op papier. ja, Fai of een stuk. Een stuk al zie ook. ja. Of voor mij kwam op, amantak ona duf gambo ja. Ai. Gambo nom chis grome puring. Alla de to dat. Dan me go sereng. Alla de staan dat ding, maar zeg. Ja, dus no asan dat is van de baan. Ja, toch. Ano de moro per oktober. En het is wat interessant is. If je 21 jaar, dan mag vragen wan gro aan. Ja toch. Mi vind dat de sanati asanum delek fosi moro, maar zeg. Dat papiera is slinger zo. Eigenlijk te wat mij euro kon uro. Ja. In een papiera moro, je maar a laptop even zie. Ja, En de ala san lepe. digitaal. Alla san je si dape. Zo. En dan apres paar wang, dus dan nou efficiëren voor een bouw toch. Ja. Dus lukulik van wonen bouwproject. Zo kan de kleine man no man kon aan bod dat. Ja. Die verstand. Maar men bedoelt dat if je een piece kavel, een ruime kavel ja, en dan was aan niet voor 3x3. Nee, maar een ruime kavel, die kan kwetje, paranip tjunso, dus tem tak kwetje aan een kawanga de sanati. Maar je kan pitje wan exite de op. Dat die.
Of 54, 64. Ja, yabi. Yabi. Je verstand, je prani, yabi je moestuin, de je bouw, nanga juteng, jutempo, safri. En dat a president taki, dat fasi defi doro bani, fika feno op je moni leni, isabi da kan de bouwrente ook on. Ja. Isabi to, want wan pistabe dek bat ook 7%. 7%, dat is zo. Maar ja, maar zeg ik ama kombaka. Ama waka kombaka, ja. Kombaka, ama tak yere no tapu yara. Aswa investi. Ja man. Oh. We archi maluku mana na sasa ba yo koromo we wato wala mala. We barwo di we taki garantani datu be wan teku teng fu archi en luku na yu par programa. Ja. Anyon suf serna seipsa. En sami wan te yunu unom frigiti. Dat mine frigiti wan me dweng da fam kan frigiti. Sobuso met turusmani na agro me pranwansani me mek mezelf economisch weerbaar. Alleen dat mi kan napu futak mina wan jaja sarana mang. En ook tu de uma dat dena wan jaja sarana uma. Dus utamek moeiti. De mataki geduld na wan bita forok tu. Na wan bita bong. Maar je sweet forok tu. Sabi serefi. En mine na masar dignity. Orange movement. Ja, maar zeg gambo. Pamir ma maftapu. Maar isap mi altijd tot tak over notroe dot in abstrati. Omdat misschien nou tak like minister Noorman met beloofd tak de mau de bezig no nanga de berma en misschien de mij bi kring de berma dat jum zorgu voor notroe dot in de berma. Hoor en kring want if de mij kriming dat onlijk zijn naman moet zorgen dat dat kring dan ik kan nak tapi borsu en taki ju na wan naman en ju e yep you kondre va kondre dan kring. Met aku grand tangi to antralis baga. Dau yere, dau sabi taki gote kaprek. En no mek no wansma chariga busi tak we go fesa in busi fu sorgu taki a te versprei. Me baruno usabu serefi gote kaprek. Nanga wampinga no mo brabu no kanya edu anu orelegismo nyame nanga pinga yusa ondro peni kudru manasari kudru nanga wanga nu no mo boto no salo edu pari lona botogo pare nanga anu yusa ondro peni kudru manasari kudru Nangawangko punomo Peti mulasi Cari mati Oliko putu Pete nanga kopuyu Sa ondro veni putu Manasari putu Nangawang manomo Boku no saprei Neki grupo Naki pajiko Preye nanga moro Yu sa ondro veni putu Manasari putu Nangawang grupo nomo Kondre no sapri Ala people musuko nawa Pie nanga grupo yusa ondro veni